Kijk eens aan, goedemorgen allemaal. Goedemorgen, hartelijk welkom in de Mariakapel. Nieuwe locatie, een nieuw begin. Na een hele tijd, die echo die leidt af. Na een hele tijd elkaar niet gezien te hebben, alleen elkaar gehoord te hebben, zijn we toch weer een beetje bij elkaar. We hebben ook gezongen. Ik heb een aantal mededelingen. En dan denkt u, wat is dat nou precies? Nou, allereerst, ik denk dat het voor iedereen allemaal redelijk duidelijk is overgekomen. Let op de afstand. Oh, er kwam even iets extra's bij. Denk om de afstand, denk om de veiligheid, hou daarbij op. Denk ook, volgens de voorschriften mogen wij helaas niet mee zingen, wel mee neurien, mee doen. Het is vervelend, maar het is, ja... Als het op deze manier wel mag, dan mag het op deze manier wel. Zeg bedankt. Nou heb ik geen bevestiging meer gekregen, maar als ik het niet vergis, is er een collecte bij de deur. Kijk even rond, niemand weet van niet. Mocht het zo zijn, er gaat in ieder geval geen collecte zak rond vanwege de hygiëne. Als het deze week nog niet is, dan is het volgende keer wel. Dat kan wel, maar mag iemand het alleen maar vasthouden? Ja. Komt goed. Ten slotte, we zijn ook online. We hebben een livestream waar wij ook te bekijken zijn. Ook welkom voor alle mensen die meekijken. Ja, superleuk om hier weer te zijn. Ik wilde beginnen. En ik heb heel stiekem een klein beetje een thema in de dienst gestoken over een nieuw huis. En de Heer welkom heten. Ik wilde beginnen met een stuk uit Haggai. Haggai 1, vers 3 tot 8 namelijk. En toen kwam het woord van de Heer door de dienst van de profeet Haggai. Is het voor u wel de tijd om in uw vrij overdekte huizen te wonen, terwijl mijn tempel verwoest ligt? Nu dan, zegt de Heer van de legermacht, let op uw wegen. U zaait veel, maar haalt weinig binnen. U eet, maar niet tot verzadiging. U drinkt, maar wordt niet dronken. U kleedt zich, maar wordt niet warm. De dagloner ontvangt zijn loon in een doorboorde bundel, buiten. Zo zegt de Heer van de legermachten. Ga de gebergte, haal hout en herbouw dit huis. Dan zal ik er behagen in scheppen en verheerlijk worden. Wij hebben zo geen kindermoment. Vanwege de vakantie hebben wij geen kindernevendienst. Wel hebben we nog een aantal heerlijke nummers om mee te beginnen. Alvorens daarmee te beginnen zou ik graag willen bidden met u. Machtig God, trouwe Vader. Heer, we komen bij u in een nieuw huis, een nieuwe plek. Heer, wat fantastisch om weer bij u te zijn. Wat heerlijk om u weer te mogen aanbidden, u weer te mogen volgen, weer van u te mogen leren, elkaar weer te zien, Heer.
Heer, wilt u bij zijn vandaag, wilt u onze ogen openen, onze harten openen. En wilt u ons bevrijden, ons beschermen, Heer. Heer, zegen ons. Dat vraag ik in de naam van Jezus. Ook de letters niet voor de liedjes. Ik moet heel veel naar de tekst porten. Instellingen. Het is allemaal nog even aan. I'm going to go to the hospital.
Thank you.
Dan mag ik Erik naar voren vragen voor de gebeden. Goedemorgen. Wat mooi dat ik de primeur heb om als eerste spreker te mogen zijn. Het is wel toch wel apart, moet ik eerlijk zeggen. Het is goed om elkaar weer in het echt te ontmoeten. Ik weet niet of u het hebt meegekregen de laatste paar maanden dat er wat maatschappelijk wat aan de hand was en zo. Dus het is mooi dat we elkaar weer nu kunnen ontmoeten na al die tijd. En in mijn voorbereiding dacht ik ook, het is wel mooi om daar ook in mijn overdenking rekening mee te houden. Want ik weet niet of u veel mensen gesproken hebt. Voor mij viel mijn werk eigenlijk, zoveel werk ik niet, maar de dingen die ik er af en toe doe, viel vooral terug op online, dus vergaderingen via Skype en Zoom en al die andere intelligente dingen van tegenwoordig. En dan merk je wel dat mensen toch wat tijden doormaken van zorg en angst en onrust. Dat is de ene kant. En de andere kant ook dat je mensen spreekt die daar eigenlijk helemaal geen last van schijnen te hebben. En die denken, de Heer heeft alle dingen in handen. Dan maken we ons nou te druk. En dat lijken wel twee uitersten eigenlijk die je geeft van bij mensen. Een soort raast, een soort paniekerig. En een diepe rust aan de andere kant. En dat is ook misschien een vraag die ik aan u, aan jou en ook aan mezelf kan geven. Wat voor tijd was het nou voor? Is het nou voor? Is het nou een tijd van geestelijke droogte, noem ik het maar even? Of is het nou juist een tijd geweest van overvloed? Sinds de periode besteed ik me op voor in gebed en stilte bij de Heer. En in dat lijkt wel leuk, maar in het begin ben ik er ook net te gek van. Om gewoon maar te zien dat ik weer van 8:30 tot 12:00 van de tijd zal vervullen. Maar uiteindelijk werd dat een ritme. En heb ik dat als een enorme overvloed ervaren. Dus het wonderlijke voor mij en voor ons was toen in februari of maart die lockdown begon te veranderen, dat er eigenlijk helemaal niet zoveel voor. En dat is wel wonderlijk toch? Dat het zou gebeuren. En ik heb daarin ook ontdekt dat het woord van God eigenlijk heel eenvoudig is. Daar was ik daar al van overtuigd. Maar het is nog een levendige volgorde en ook daar gaat het vanmorgen de overdenking over. Het evangelie werkt pas als je het gaat doen. Daar kunnen we ervoor over praten en we kunnen prachtige theologische constructies bedenken en we kunnen van alles nog wat bespreken. Maar uiteindelijk komt het erop neer dat het evangelie pas werkt als je het gaat doen. Als je het leest en het gaat toepassen in je leven. En daarom is het evangelie eenvoudig. Als je het in gehoorzaamheid gaat toepassen. En we hebben vanmorgen twee gedeelten lezen, twee bekende gedeelten, waarschijnlijk wel de meeste van jullie. Laat maar even vanuit. En anders, je kan het ook thuis nog. Nalezen, dat is nog terug te kijken later. Dus als het nou te veel is, dan kun je ook nog even op de link klikken en de tekst lezen. Maar het eerste gedeelte dat ik ga lezen is uit Johannes 4. Johannes 4, vers 10 tot en met 15. En ik zal de eerste 10 versen een klein beetje samenvatten. Het is een gesprek wat de Heer Jezus heeft met de Samaritaanse vrouw. Nou, dat wil zijn voor de meeste van jullie is dat heel bekend gedeelte. De Heer Jezus is op reis van plaats A naar plaats B. En daar komt hij op een gegeven moment langs op punt, de Jacobsbron. Hij is vermoeid, de discipelen, of hij stuurt ze weg om boodschappen te doen. Dat zou toch kunnen, dat gewoon even rustig doen. Of ze gaan met z'n allen boodschappen doen. Maar hij zit daar alleen en dan is daar een Samaritaanse vrouw om water te putten. En dan komen we bij datgene waar ik vanmorgen als eerste wil bespreken. Jezus zei tegen haar in vers 10, als u wist wat God wil geven, en wie het is die u om water vraagt, zou u hem erom vragen. Dan zou hij uw leven water geven. Maar Heer, zei de vrouw, u hebt geen emmer en de put is diep. Waar wilt u dan levend water vandaan halen? U kunt het toch niet meer dan Jacob, onze voorvader. Hij heeft ons uit die put gegeven en er zelf nog uit gedronken. En ook zijn zonen en zijn vee. Iedereen die dit water drinkt, zal weer dorst krijgen.
zei Jezus. Maar wie het water drinkt dat ik hem geef, zal nooit meer dorst krijgen. Het water dat ik geef, zal in hem een bron worden waaruit het water opwelt dat eeuwig leven geeft. Geef mij het water, Heer, zei de vrouw. Dan zal ik geen dorst meer hebben en hoef ik ook nooit meer hierheen te komen om water te drinken. Tot zover. Dankzij het al is waarschijnlijk al in het gedeelte van vele van jullie. Maar daarom, en daar schuilt er ook een gevaar in, hè? Dat je denkt, nou dat weet ik ondertussen ook. En toch, als je daar dan instapt, dan zijn er elke keer alweer nieuwe dingen te ontdekken. Dit gedeelte komt voort uit de vraag die de Jezus aan ons stelt om water. Geef mij wat te drinken. Nou, Victorie zei dat al tegen mij. Hier staat water voor jou. We hebben gezegd, dankjewel Victorie. Maar ik had ook een heel verhaal kunnen opnemen aan Victorie. Ja, wat voor water is het precies? En is het nou al heel, is dat gegaan? Is het kraan? Is het wel salmonella? Leeft het wel vrij? Is het ook? Ik bedoel, dat zou een mogelijkheid zijn. Maar ik heb ook gezegd, nou, dan. Dus je zou dat ook verwachten, misschien bij zo'n put, dat hier Jezus zit, geeft met te drinken, dat hij zegt, ja, dan hier, als je niet wil kruipen, leef jij het. Zo. Maar dat gebeurt dus niet. Ze zegt dan tegen hem, hoe kunt u als Jood mij nou om drinken vragen? Joden gaan namelijk niet om met Samaritanen. Dus dat is het eerste, ze hebben met allerlei tegenwerpingen. Maar op die vraag van hem en de antwoord van haar, geeft de Heer Jezus een heel bijzonder antwoord. Als u wist wat God wil geven, en wie het is die u om water vraagt, zou u hem vragen en hij zou u levend water geven. We hebben net een kachel gezongen. Nou, genurie. Levend water. Wat een wonderlijke antwoord geeft de Heer Jezus. Dan heb je twee mogelijkheden. Ook weer. Je kan het gewoon in dankbaarheid aanvaarden als de Heer het aandoet. Of je kan door die vrouw hier leven, met allerlei die ja maar komen. Maar Heer, zegt ze. Maar Heer, u bent geen emmer. En de put is diep. Waar wilt u nou levend water vandaan halen? En misschien is dat precies wat de houding die wij vaak hebben, de Heer, als hij ons iets aanbiedt. Dat in plaats van dat we het gewoon aanvaarden en accepteren, zonder vragen dat we ook met allemaal ja maar komen. Ja maar hoe dit, ja maar hoe dat. En als dit dan dat. Wij mensen zijn meesters in het voeren van dat soort gesprekken in plaats van gewoon tegen je zeggen, oké, dank u wel, dat doe ik. In vers 12 doet ze nog iets. Eigenlijk is dat gesteld, zegt ze daar, wie denkt u wel dat u bent? Denkt u nou dat u meer bent dan onze vader Jacob die de bron heeft gegraven en zou hebben? Dus een hele verandering, maar wie denkt u dat u bent? En je krijgt altijd weer dorst. Dat is wat Jezus dan zegt. En iedereen die van dit water drinkt, uit die put van Jacob, die krijgt altijd weer dorst. Maar iedereen die het water drinkt wat ik hem zal geven, zal nooit meer dorst krijgen. Het water dat ik geef zal in hem of in haar een bron worden, waaruit water opwelt dat eeuwig leven geeft. Dus Jezus' oplossing is heel anders. Hij belooft een bron van levend water die iemand zal spreken. Moet dat we naar hem komen, en de meeste mensen hebben dat ooit gedaan, hebben we een bron gekregen, een onuitputtelijke bron waar we altijd uit kunnen drinken. Moet je je eens voorstellen. Een bron van levend water. In andere vertaling staat een fontein van levend water. Dat vond ik wel mooi om dat zo voor te stellen. Dat hij dat voortdurend in je ogen spreekt. Onze buren, sinds een paar jaar in Helmond, die hebben een bedrijf gehad in de bron bewaren van die putten slaan. En die vertelt mooi is dat als ze dat doen, dat die bron die vult van onderaf aan en zo, dat hoef je niets voor te doen. He, behalve je aangesloten blijft op die bron te doen. En zo is dat ook in onze tijd, zoals we niet meer doen. He, hebben we dat ervaren als geestelijke droogte, of juist als die bron of die fontein van leven maken. Hoe is onze verbondenheid met de Heer geweest? Afgelopen tijd laten we ons meenemen. In de reactie van de maatschappij, en onrust en allerlei gedoe. Zeg maar, wacht even. Is het geloof dat wij een bron van levend water hebben uit kunnen putten? En wat er ook gebeurt, al mijn tijden zijn in Gods hand. Staat er op zo. Alles wat me gebeurt, heeft hij in handen en heeft hij houdt hij in handen. En ik zou voor de grap van mensen, als ik ze sprak van wie heb ik me zorgen, zeg ik, nou, dat heb ik niet. Nee, er zijn twee mannen op. Of ik krijg corona en ik genees,
of ik krijg corona en overlijd, en dan ga ik naar de Heer. Dat is allebei goed. Dus dan is hiermee zijn hond rustig en voorkomen. Naar de Heer. Een bron, een fontein van levendigheid. In en vanuit je binnenkamer, zoals Jezus dat hebben zei. In hoeverre kunnen daar aangesloten zijn en blijven? En de reactie van die vrouw vind ik zo mooi. Als een nieuwe bekering dat zou doen. Van, geef mij dat water. Dat wil ik hebben. Nou, we hebben het water. Wij, de meesten zoals hier zitten, hebben dat water. We hebben die bron uit de put. En gebruik die ook. Gebruik je tijd bij de Heer om met hem bezig te zijn. Om je vriendschap met de Heer uit te zien. Luister, hè, als we beperkter zijn dan onze contacten, hebben we misschien meer tijd om dat te doen. Om de diepte in te gaan met onze vriendschap met de Heer. Maar dit is voor onszelf bedoeld. Die bron die is in onszelf, onze verbondenheid met de Heer. Maar er is meer als we verder lezen. En dat wil ik lezen vanuit Johannes 7. Paar bladzijden verderop. Johannes 7, dan lees ik 2 versen, vers 37 en 39. Op de laatste dag, het hoogtepunt van het feest, stond Jezus in de tempel en hij riep: laat wie dorst heeft bij mij komen en drinken. Rivieren van levend water zullen stromen uit de hart van wie in hem gelooft. Zo zegt de schrift. Dus Jezus staat op, hij doet het niet als een medewerker, maar ik heb een aardige vergelijking met een tempel misschien. Dus ik zal niet gaan schreeuwen op de vergelijking over zijn toren. Maar dat is wat Jezus deed, hij schreeuwde als het ware mensen toe. Laat u doorsteven bij mij, even bij mij komen en drinken. En dan krijg je een belofte van de Heer. Die vier van het leven van water zullen stromen uit het hart van die mij geloof. Nou, ik zal heel eerlijk zijn, anders moet je ook in het komen van dat niet. Maar ik heb echt niet altijd een stromen rivieren van deze vader die uit mijn wereld zijn. Dus zonder dat ik momenten heb van dat ik wel eens zachtreinig ben of depressief of dat ding nou waar zit allemaal. Maar het gros van de tijd moet ik zeggen dat ik toch wel manisch optimistisch ben. En dat ik toch wel merk dat het stromen van deze vader, die rivieren van deze vader, uit mij stromen. He, als je opnieuw door deze test is onder mij, die vrienden van de Heer, dat is dat, als je dat bewust bent. Stoot uit je hart, maar waarheen? Waarheen zou nou de bedoeling zijn dat dat stroomt? En ik denk dat in de voorgaande, dat zei je al, die bronvolheid dat er voor jezelf is, dat de Heer dit bedoelt voor anderen. Dat wij ook anderen tot zegen mogen zijn. Dat die stroming, die vrienden van leven van hem. De Heilige Geest zelf, dat die uitstroomt naar de mensen om ons heen. Dat juist in tijden als deze merken dat mensen openstaan, toch voor troost en voor een andere boodschap dan alleen maar het journaal brengen. Want ik ook zijn als je daar krijgt, wil je sowieso op depressief. Nee, maar dat mensen behoefte hebben aan een blijde boodschap. En dat wij, jij en ik, dat mogen brengen aan mensen. Dat die rivier van het levend water die uit ons stroomt. Dat we die mogen doorgeven naar de mensen om ons heen. En als je het een beetje spannend vindt om mensen face-to-face te ontmoeten, doe dat gewoon via Skype. Als Skype op een uur of zo, FaceTime of WhatsApp, wat je maar gebruikt. Stromen uit het hart. Doel veranderen. Om door te geven. Zodat je een zegen mag zijn, die hier in van klaar moet geven en die ook in die helpt. En dat we die verkondiging van. Vrees niet, wees niet zo bang, wees niet zo bezorgd. Doorgeven op. Maar dat moeten we dus ook voorleven. We mogen onszelf er ook voor openstellen. Je kan alleen bij jezelf kijken: ben je nou bang voor datgene of ben je in rust bij de Heer? En denk ik, nou wat nou overkomt? Heer, het is al goed. Doet u bang. Ik wil gewoon dat nu geven. Jezus alleen. Dat is de verkondiging waar mensen ook op zitten te wachten. Niet op allerlei theologische klussen, maar lijken en zouden die nog een beetje vallen na 400 jaar geleden of 1000 jaar geleden of wanneer dan ook. Maar nu, wat moeten mensen nu met Jezus? Wat een rust en troost kan dat geven. En dan worden we een blijde corona-boodschap of vrienden bekend in familie en buren. En waarschijnlijk weten jullie allemaal wat corona betekent. Corona, precies. Ja, we hebben dat licht, kroon en de gouden kroon.
Misschien kunnen we, als we het over corona hebben, meer over de kroon hebben. Die Jezus als koning de kroon heeft. Hij is degene die alles in handen heeft gedaan. Hij zit aan de rechterhand van God. En aan hem is gegeven alle heerschappij in de hemel en op aarde. Los van angst, los van wat. Ja, ook deze heeft hij dan prima, dat is mooi. Maar je moet het ook wel in gezonde verstand gebruiken. Of, je zegt, ja, maar dat geeft nu zo'n goed gevoel. Als ik dit nu, of dat nu doe. Of je zegt gewoon ja, maar, en je vult er alles nog wat in. En misschien, ik heb nu een oude boekjes gelezen. En één boekje, dat is Leven als een Koningskind. En dat boekje zat in de kast staan. En die had het over een gele kraak, een geschoten idiotenkastje. En dat noemde hij zijn hersenen mee. En zijn verstandelijke gevolgen. En dan had hij voor u ook nog een school idiotenkastje, zegt hij natuurlijk, ja, maar dat kan helemaal niet, dat Jezus voor je zorgt, of dat dit, of dat gaat niet. Maar het gaat niet over een school idiotenkastje, het gaat over een vertrouwen in Jezus. Dus al die tegenwerkingen, ik kan er wel 100 bedenken, ik noem het niet, die zitten overboord. Het gaat om dat. Jezus Christus is die gekruisigd. En ik heb het idee dat er ook een soort van keerpunt ook zit in de kerkgeschiedenis. En nu we het niet allemaal gewoon weer samen kunnen komen, is het dan misschien mooi om elkaar te bidden en te zoeken. Hoe kunnen we op creatieve manieren van samenkomen gaan denken? Hoe kun je toch het lichaam van Christus zijn? En stel dat het permanent is wat we even naar dit raken, dat we toch het lichaam van Christus zijn op een andere manier. Misschien veel meer in huis, in kleine groep, in de tuin, in de, ik weet niet hoe je dat zou moeten doen. Om daar met de Heer dus in te gaan. Hier kunnen we weer die vieren verstromen van Leeuwarden laten stromen. In onze omgeving. Het woord van God is in ieder geval eenvoudig voor mij. We hebben een bron en we kunnen een rivier verstromen van het zijn van dit. En we verkondigen daarin Jezus alleen. Zoals persoon, maar ook als grote geheel. En we kunnen mensen voorhouden aan Jezus is het geven alle macht in de hemel. Niet Rutte, niet de RIVM, die was een andere prachtige organisatie van binnen. Jezus heeft de controle over alle zaken in jou en in mijn leven. En misschien kunnen we eens gaan overdenken en voor jezelf overdenken. Wat wordt nou onze reactie op de maatschappelijke ontwikkeling? Want hoe reageren we daarop? Hoe zijn we daar anders in dan de mensen om ons heen? We bedoelen niet alleen maar in vastigheid of zo, maar juist iets positief. Wat wordt onze reactie in het uitleven van onze vriendschap in hier? En hoe kun je aan mensen laten zien dat jij een bron hebt in je wat gewoon rust en leven geeft. En kies je ervoor om alleen een bron te zijn voor jezelf, alleen maar voor jezelf genoeg. Of juist, ik vier van deze dagen zeggen dat jouw andere tot zeker moet zijn. En de klassieke citaten, de dingen die ik de afgelopen tijd gelezen heb, dat raakt me eigenlijk wel dingen die wil ik toch noemen. En dat schreef, want schreef het volgende, als de kerk de wereld in ingaat, komt de wereld in de kerk. Als de kerk de wereld in ingaat, komt de wereld in. En dat is wat je ziet gebeuren. Er zijn zoveel kerken waar ze geen uitspraak meer hebben, maar een managementteam. Waar ze geen eenheid meer hebben, maar een programmateam. Of weet ik hoe ze dat doen, allerlei varianten. En zo dat ze nog wat uiterlijke dingen. Maar als we meer gaan vertrouwen op systemen, en op methoden, en op cursussen, en op wat dan ook. En dat moet omgedraaid zijn. En durven we los te laten en vol vertrouwen de wereld in te gaan en daar als zout of zout, als smaakmakers of verschil te maken. En dat je vandaag aan je buurman vertelt dat is van dat je kent. En dat Jezus hier aan weken in elkaar ontmoet. En dat is het toch mooi om een groter van deel te worden. Dat is het toch prachtig dat Jezus alle dingen vast in de handen heeft en aan. Hoe kun je dat doen? Door van drinken een fontein te worden. Van drinken een fontein te worden. Van fontein een rivier van leven te worden. Ik wil ze eindigen met het laatste gedeelte. Nee, en het tekstgedeelte uit Johannes 4, vers 42. Wat ik echt heel hoopvol vind. Wat mij heel hoopvol maakt. En waarvan ik hoop dat jullie daar ook iets van mijn voeten aan kunnen geven. Johannes 4, vers 42 en 41. Nog veel meer mensen kwamen tot geloof door wat hij zei. Door wat Jezus zei tegen die Samaritaan.
En zal uw dame zijn tegen de vrouw, wij geloven nu niet meer om wat jij gezegd hebt, maar we hebben hem zelf gehoord en we weten dat hij werkelijk de redder van de wereld is. Ik hoop en bid dat we zo veel moedigheid krijgen, dat heel veel in uw eigen omgeving, in jouw eigen omgeving, dat ook gaan herhalen. Geloof niet meer wat jij gezegd hebt, maar omdat hij Jezus zelf hoort. Amen. Ik wil graag een moment van stilte nemen en dat we in de stilte van ons hart gewoon naar de Heer toe kunnen gaan om datgene uit te spreken waarin jullie jou hebben gesproken. En dan sluit ik af met Heer Jezus, we hebben zoveel redenen tot dankbaarheid als we hier zijn. Vooral ook dat in dit gebouw weer gezongen wordt, gebeden wordt, in u gebeden wordt. Dat we in deze ruimte samen komen. Ja, prachtig is dat toch? Dat u ook weer, zo in het juiste moment weer voorziet in alles wat wel is, ook in het gebouw. Dank dat jullie bij elkaar mogen komen. Maar dank ook voor de gebeden die we in het gesproken hebben, wat we gedeeld hebben. Dat u in ons zijn en om ons heen zijn. Dat u die bron van levend water die in ons is. Dat u het laten horen tot de rivier van levend water. Ja, dat wat stroomt. Heer, we zijn u dankbaar. Op het goede wat u geeft. In Jezus Christus. Amen. Onze Heer, dat wij dan naar water verloren hebben, naar u. U alleen kunt mij maken, vervullen mij alleen. Door u. Thank you.
Ik zal laten horen dat de mensen in de familie, ook de mensen die hebben,
zodat we al zien dat die mensen weten dat we zo samen leven, want we zijn ook weten dat er zoveel mensen zijn die kunnen naar de samenkomst doen en naar het contact geven. Ja, dat is een verloop van anderhalve minuut. We kunnen niks aan doen, maar we kunnen wel de veiligheid hebben dat we de regels volgen en zo door te zetten. En ik heb dus gedaan dat we gewoon met alle vrijheid dat we in het werk willen waarden. Voor wij de dienst nog een beetje zwingend uitgaan, mag ik u een zegen van de Heer meegeven voor deze dag van deze week. In deze hectische tijden
waarin zoveel crisis is verzonken en alles gevaarlijk maakt. Hebben wij één held, een redder, een God die nooit teleurgesteld stelt. Wiens liefde ons zal dragen door de wereld heen en die zich aan ons verbonden heeft. Zijn liefde, zijn zegen en zijn leiding gaan met ons mee voor eeuwig. En dan achter hebben we de mogelijkheid om de collecte
zak ergens neergelegd en mensen de plek kunnen doen. Die ligt volgens mij dadelijk in de kast. En dan kan ik het ritueel gewoon meteen neerleggen en dan kunnen mensen stuk voor stuk nog even als ze willen voor de plek. En dan, als jullie ook willen praten, kan, maar dan het liefst buiten. Misschien aan de zijkant van de weg is denk ik schade en dan ook nog een halve meter afstand te krijgen. Dit was het.